Mijn naam is Sharon, ik ben 23 jaar oud en ik ben van de vestiging in Den Haag. Voordat ik naar de kerk kwam was ik een gebroken meisje. Ik was heel erg agressief, ik was verslaafd aan alcohol. Ik had innerlijke problemen omdat toen ik jong was, werd ik misbruikt door een familielid. En dat zorgde ervoor dat ik me niet meer mezelf voelde. Ik voelde altijd dat de meisjes zwak waren. Dus ik wilde de man spelen, dus ik was sterk, dat dacht ik toen. Fysiek gesproken deed ik veel zware dingen, maar van binnen was ik helemaal gebroken. Ik werd heel agressief thuis, op school. Door de alcoholverslaving deed ik veel rare dingen buiten, maar ik kon het altijd heel goed verbergen, omdat ik niet wilde tonen aan mijn ouders dat het eigenlijk helemaal niet goed met mij ging. Er was ook veel ruzie thuis tussen mijn ouders, dus ik wilde ook niet die last brengen natuurlijk. Dat dacht ik, dat dat niet goed was. Ik groeide verder op, ik werd heel erg depressief. Ik kwam echt in een sombere periode waarin ik zelfs midden in de nacht op straat liep met een mes in mijn handen. En ik vond dat normaal. Ik wist wel dat het ergens niet goed was, maar ik dacht, ja, hoe moet ik anders uiten wat ik voelde? Ik begon dingen te zien in mijn kamer, waardoor ik daarna door angst durfde ik 2 jaar mijn kamer niet in. Ik sliep toen bij mijn moeder, dus mijn situatie werd van kwaad naar erger. Daarna heeft mijn moeder dan mij naar de kerk gebracht. Maar omdat ik vaak had gehad dat mensen mij verlieten, dat ik weinig familie had, dacht ik, nee, ik wil niet weer door dezelfde teleurstelling heen gaan, weer dezelfde pijn ervaren. En dus ik durfde het geloof niet aan te nemen en ik ging weer weg van de kerk. Waardoor de depressie nog erger werd. Ik begon nog agressiever te worden. Ik begon nog meer angst te krijgen van binnen. En op een gegeven moment ontwikkelde ik ook zelfmoordgedachten. En hierdoor heb ik 3 keer geprobeerd om zelfmoord te plegen. En dat was een vervelende periode voor mij, omdat ik ook een familielid had die in dezelfde situatie zat. En ja, daardoor wilde ik nog meer niet delen wat er aan de hand was. Maar ergens van binnen herinnerde ik me wel wat ik toen de tijd gehoord had in de kerk. En na een periode begon ik die wil te hebben om toch terug te komen, om de oplossing te vinden voor mijn leven. Omdat ik wist dat het hier was in de UKGR, maar ik wist niet hoe ik die stap kon nemen. Ik was bang. Maar toen ik de stap nam, begon ik weer te komen. Ik begon te luisteren naar de predikingen. Maar ik deed niet 100% wat er gezegd werd. Want ik ging nog schelden. Ik was wel wat rustiger geworden. Ik had niet zoveel woede meer, maar wel thuis had ik wel momenten dat ik mijn moeder heel moeilijk maakte door heel erg agressief te zijn. En dan had ik wel woedeaanvallen, ondanks dat ik het woord hoorde. Maar dat kwam omdat ik God niet op de eerste plaats had. Dingen veranderden wel, maar niet 100%. Omdat toen had ik een relatie en die relatie was voor mij als God. Dus God moest voor mij net zo goed zijn als die relatie, wilde ik God als prioriteit zetten. Maar zo werkt dat niet, want God is niet een mens. God is iets veel groter dan dat. En hoe meer ik naar de diensten begon te luisteren, hoe meer ik wel begon te merken dat die relatie niet goed was voor mij, maar ik kon hem niet loslaten. Maar dat lag aan mij, dat lag niet aan niemand anders. Ik moest beslissen, omdat ik hoorde dat de ware vrede niet uit de mens kwam, maar uit God, uit de Heilige Geest. En er was toen een periode dat er iets heel ergs gebeurde. En in die relatie kon ik toen zien dat ik eigenlijk helemaal niet gewaardeerd werd. Of de waarde, de liefde ontving waarin ik dat leerde tijdens de diensten. Van nee, als vrouw dienen we zo te zijn of zo voor onszelf te zorgen. Ik accepteerde lager dan dat. En op dat moment sprak de Heilige Geest heel sterk in mij. En hij zei, Sharon, de liefde die ik jou wil geven is veel groter dan wat jij al die tijd hebt lopen zoeken in de wereld, in relaties. Is veel groter wat ik jou wil geven. Dus kies mij. En vanaf dat moment, dezelfde week, besloot ik van binnen, nee, ik ga nu alles doen. Alles wat mij nog tegen aan het houden is, ga ik mezelf van ontdoen en ik kies voor God. Ik kies 100% voor God. Omdat ik wist dat de Heilige Geest
mijn binnenste wilde vervullen. Hij wilde wonen in mij en dat is alles wat ik wilde. Alles. En toen die draai kwam, toen ik die keuze maakte, een maand daarna heb ik de Heilige Geest ontvangen. En voor mij, het moment dat ik de Heilige Geest ontving was, ik huilde wel, maar het leek alsof elke traan dat naar beneden viel, dat was al mijn pijn. Alles ging weg. Ik voelde me totaal vrij nadat ik de Heilige Geest had ontvangen na de dienst. En ik wist gewoon dat alles anders zou zijn. Het leek gewoon alsof alles wat ik had ervaren, zelfs de dagen ervoor, dat alles wat ik had ervaren letterlijk het verleden was. Ik leefde niet meer daarin, ik was anders. Het leek alsof ik een nieuwe periode was ingestapt met een andere visie, met een andere kijk naar de wereld. Zelfs naar de mensen toe. Alles veranderde compleet. Compleet van binnen. Maar van buiten bleven dingen nog hetzelfde. Ik had nog wel problemen. Ik had nog wel dingen die ik nog moest oplossen van dat ik in het verleden had... wat ik in het verleden had veroorzaakt. Tuurlijk, ik moest banden herstellen. Ik moest vergeving vragen aan mensen. Ik moest mezelf ook leren zetten op het punt van nee, ik doe het niet meer alleen. Het is de Heilige Geest die mij helpt. Die ervoor zorgt dat ik zijn wil doe en niet wat ik wil. En ja, zo begon mijn weg. En ik herinner me nog, normaal gesproken had ik nooit een zekerheid als ik met mensen was. Omdat ik altijd dacht, nee, die persoon zal mij verlaten. Maar er was een periode, en ik herinner me nog zelfs de plek, maar ik was met een familielid aan het praten en ik vertelde mijn ervaring van, hey, ik heb de Heilige Geest ontvangen. En ik dacht dat de persoon blij voor mij zou zijn. Maar de persoon zei, maak je geen zorgen, deze blijdschap is binnen 2 weken weg. Maar ik had zo'n zekerheid dat wat ik had, dat niet weg zou gaan. En ik zei ook in mijn binnenste, deze keer niet. Dit gaat niet weg van mij. Tot nu toe heb ik nog steeds dezelfde vrede. Het is niet weggegaan na 2 weken, nee. Het is er nog steeds en ik vertrouw elke dag op God. En ik werk eraan om elke dag meer te luisteren naar Hem. En niet, tuurlijk, mijn gevoel spreekt. Mijn eigen wil dingen doen. Maar uiteindelijk is zijn wil het beste voor mij. En daar streef ik elke dag naar om dat te doen. En zelfs tijdens de vastes probeer ik altijd om nieuwe dingen eruit te halen. Want na een tijdje lijkt het hetzelfde. Maar het beste, ik haal er het beste uit als ik elke keer zeg nee, een nieuw doel. Ik ga iets nieuws stellen voor mezelf. Ik wil deze keer werken aan iets anders. Wat wil God nu van mij? En niet de vasten zien als iets van oké, na de 21 dagen dit niet, dat niet. Nee, ik zorg ervoor en ik werk er ook aan om de juiste doelen te stellen om ze ook te behalen tijdens de vasten. Dus de vasten van Daniel helpt me heel erg om te vernieuwen, maar ook dingen te ontdekken en eraan te werken. En zo haal ik het meeste eruit. Om te luisteren naar God en te zien wat Hij wil dat ik verander en daar werk ik dan aan.